Vandaag is zo'n dag dat ik niet eens weet wat ik moet denken of doen. Omdat ik aan de ene kant weet dat je mensen niet moet proberen te veranderen. Mensen zijn eenmaal zoals ze zijn. Er zijn mensen die nooit zullen veranderen. En aan de andere kant veranderen we allemaal voortdurend. We houden op om te zijn wie we waren en tegelijkertijd zijn we wat we zullen zijn. Maar er zijn mensen die hierin niet redeneren en nooit zullen veranderen. En dan zoeken ze mensen die tevreden zijn met hun manier van leven, zodat zij niet volwassen hoeven te worden. En wie zou bij een persoon willen zijn die niet volwassen wordt, die niet verandert, die niet transformeert, die niet evolueert en die niet vooruit gaat? Ik weet dat wanneer een persoon niet verandert, dat jij degene bent die moet veranderen. Maar oh jee, wat is dit toch moeilijk? Gewoon. Pense.